Okay, everyone, welcome to the explanation for all the tenses that we have had up until now. During this explanation, I want you to take notes, so take out your notebook, and let's start. So the tenses that we have talked about up until this point are the present continuous, the present simple, and the past simple. And in the past simple, we have the difference between regular and irregular. So I'll go over all of these and then I'll explain what you have to do when you get an exercise in which you have to decide which tense to use. So when we have the present continuous, we create that by using am, is, and are. Then we do the verb plus ing. Present continuous, we use that when something is happening right now at this moment. And time indicators that are in sentences in which you have to use the present continuous are now or right now, at the moment, look and listen. So, for example, in this sentence, Lisa to school at the moment. We have to use the verb walk. And we have the time indicator at the moment, so we know it is a present continuous. Now, then we have to use am, is, or are. Now, Lisa is a she. With she, we use is. Then we need the verb, so walk, plus ing. So then we get the sentence, Lisa is walking to school at the moment. Voor de present simple, you either use het hele werkwoord of het hele werkwoord plus s, en dat doe je bij he, she and it. We use the present simple when we talk about habits or things that happen often or never or always. So the time indicators for the present simple are words like often, sometimes, always, never, usually, every week or every year or every day, once a month, once a week, once a year, and all those kinds of words. So those are time indicators for the present simple. Now, if we have this sentence, Lisa always on Mondays. We have the time indicator always in this sentence, so that tells us that it is a present simple. So we either have to do hele werkwoord or hele werkwoord plus s. Now, we have the subject, het onderwerp Lisa. Lisa is een zij. Dus bij een zij, dat is de shit-regel, he, she and it, gebruik je het hele werkwoord plus s. So we do, instead of walk, we have walks. Lisa always walks, to school, sorry. To school on Mondays. Now, for questions and negatives, you have to create questions and negatives in the present simple. When we have a question, we put het hulpwerkwoord vooraan de zin. En als er geen hulpwerkwoord in staat, dan gebruiken we onze backup hulpwerkwoorden en dat zijn do en does. Bij negative hoef je alleen not achter het hulpwerkwoord te zetten. Als er geen hulpwerkwoord in de zin staat, gebruiken we don't of do not en doesn't of does not. So if we have, for example, this sentence, Josh visits his grandma every Saturday. We weten dat dit een present simple is, want we hebben hier every Saturday. Dat is een time indicator voor de present simple. En we moeten hier dus een question en een negative van maken. Dus bij die eerste, bij de vraag, moeten we kijken of er een hulpwerkwoord in de zin staat. Nou, het werkwoord in deze zin is visits. En als je kijkt in je lijstje van hulpwerkwoorden, weten we dat dit geen hulpwerkwoord is. Dus we moeten onze backup hulpwerkwoorden gebruiken en dat zijn do en does. Nou, dan moeten we beslissen of we do of does gaan gebruiken. We hebben het onderwerp Josh. Josh is een hij, een he. En bij he, she en it, de shit-regel, gebruiken we does. Dus we moeten does vooraan de zin zetten. Dan krijgen we de zin, does Josh visit his grandma every Saturday? Nou, je ziet dat het hier niet visits is met een s erachter, zoals hier, omdat we die s al bij does neer hebben gezet. Dus het is belangrijk om wel te onthouden dat je, als je does gebruikt, dan gaat dit s'je van dit werkwoord, die gaat weg. Dus het is does Josh visit his grandma every Saturday? Bij negatives moeten we of not achter het hulpwerkwoord zetten. En als er geen hulpwerkwoord is, gebruiken we don't of doesn't. Nou, we hebben net al gezegd, er zit geen hulpwerkwoord in deze zin. Dus we moeten don't of doesn't gebruiken. Nou, hetzelfde als net. Josh is een he. Bij de shit-regel gebruik je doesn't. Dus we kunnen doesn't gebruiken. Josh doesn't visit, hetzelfde als net.
Die S die is hier al naartoe gegaan. Dus we hebben hier visit in plaats van visits. His grandma every Saturday. Nou, de past simple hebben we het verschil tussen regular en irregular. Bij een regelmatig werkwoord zetten we gewoon ed achter het werkwoord. So put ed after the verb. Bij irregular verbs, we have to look at the irregular verbs list. Dat heb je als het goed is opgeschreven in je schrift. En die staat ook in opdrachten over de past simple. These two sentences, my father and I TV yesterday. En dan moeten we het werkwoord watch gebruiken. Nou, watch, dat is een regelmatig werkwoord. Die staat niet in dat rijtje met onregelmatige werkwoorden, dus we kunnen daar gewoon ed achter zetten. My father and I watched TV yesterday. Chloe new jeans last week. Dan hebben we het werkwoord buy. Dat is wel een onregelmatig werkwoord. Die staat in die irregular verbs list. En dan kijk je wat de verleden tijd is van buy. En als je dat in je rijtje bekijkt, dan kun je zien dat dat bought is. My father and I watched TV yesterday and Chloe bought new jeans last week. We kunnen zien dat dit de past simple is, want we hebben time indicators zoals yesterday en last week, last month, last year. En that is the past simple. Nou, we hebben ook questions en negatives in de past simple. Bij questions doe je dit aan het begin van de zin. En dan moet je het hele werkwoord in de tegenwoordige tijd erachter zetten. En bij negatives gebruik je didn't of did not. Plus het hele werkwoord in de tegenwoordige tijd. Dus als we de zin hebben Harry watched TV yesterday. En we willen daar een vraag van maken. Dan moeten we dit aan het begin van de zin zetten. En dit werkwoord, watched, die zetten we in de tegenwoordige tijd. Dus het hele werkwoord. Dan krijgen we de zin, did Harry watch TV yesterday? Bij de negative, Harry watched TV yesterday, hebben we didn't nodig. Nou, die zet je voor het werkwoord. En dat werkwoord gaat ook in de hele werkwoord, dus in de tegenwoordige tijd. Harry didn't watch TV yesterday. Maak er dus niet van did Harry watched of Harry didn't watched. Want dat is niet goed. Dit werkwoord gaat gewoon terug naar het hele werkwoord. Het hele werkwoord is altijd een beetje de makkelijkste manier om een werkwoord op te schrijven. Nou, what do you have to do? Als je nou een opdracht krijgt waar je meerdere tenses in één opdracht hebt. Dus je moet bijvoorbeeld kiezen tussen de present simple en de present continuous. The first thing you do is look at the time indicators. Als je naar de time indicators kijkt, kun je het snelste zien welke tense je moet gebruiken. Dus moet je dan de present continuous, de present simple of de past simple gebruiken. Dat kun je altijd zien aan time indicators. Dan ga je kijken naar wat voor een type zin dit is. Dus look at the type of sentence. Is het een positive sentence, dus een normale zin, een negatieve zin of een vraag? En dan weet je ook welke stappen je moet nemen om zo'n zin te maken. Het is ook belangrijk om naar het onderwerp te kijken. So who or what is the sentence about? Gaat het over een I, you, he, she, it, we, you of they? En dan weten dat we bij he, she en it bijvoorbeeld in de present simple plus s erachter moeten doen. So these are the most important things to do when you are going to make the exercises in a second. So try this out. If you have any questions, you can always email or message your teacher on Teams. And good luck.